Goedenavond. Voor de tweede keer dit jaar was er een ernstig ongeluk bij een NAVO-oefening in het gebied van Noorwegen. Bij een oefening in maart kwamen 17 Noorse soldaten om door een lawine. En nu vonden vermoedelijk 8 Amerikaanse mariniers de dood bij een vlootoefening. Het ongeluk gebeurde in het Poolgebied ten noorden van Noorwegen. In de loop van de week waren daar verscheidene Amerikaanse schepen aangekomen voor de NAVO-oefening Northern Wedding. Een grote Chinook-helikopter met 21 mensen aan boord kwam bij het opstijgen in botsing met een andere helikopter en stortte in zee. 2 dode mariniers zijn geborgen, 6 anderen worden vermist. Van de overlevenden zijn 2 ernstig gewond. Het hoofd beleggingen van de Rabobank in Roermond is gearresteerd. Hij wordt ervan verdacht fraude te hebben gepleegd. De Fiscale Inlichtingen en Opsporingsdienst, de FIOD, is bezig met een grootscheeps onderzoek naar misbruiken bij het uitgeven van effecten. De Roermondse bankfunctionaris wordt ervan verdacht effecten uitgegeven te hebben op valse namen. Zo kan belasting ontdoken worden of kan zwart geld wit gemaakt worden. Volgens de justitie zijn er vermoedelijk veel klanten van de bank ook bij deze zaak betrokken. Het is vandaag een dag van nationale rouw geweest in Kameroen. Rouw om de dood van ruim 1700 mensen bij de explosie in een vulkanisch meer nu 10 dagen geleden. Nog altijd wordt rekening gehouden met een hoger aantal slachtoffers. Sommigen zeggen dat het er wel 2000 zijn. Veel geleerden gaan nu naar Kameroen. Hier vertrekt de Franse vulkaanonderzoeker Haroun Tazif naar het gebied van de ramp. Hij vindt dat de mensen nog niet moeten terugkeren naar het Nielsmeer. Wil je repeteren wat je wilt zeggen? Een risico existe, c'est que le gaz carbonique est empêché de s'écouler librement. Il s'écoule, mais pas avec la facilité qu'il mettait dans notre expérience précédente en Indonésie. Empêché de s'écouler par 90 mètres de descente du lac, ne s'accumule, ne forme une grosse, énorme bulle à la base du lac. Et cette bulle, quand elle a acquis suffisamment de volume, est une force ascensionnelle qui lui permet de traverser le lac. En de s'épandre aan de surface en de vallée de nouveau les ponts. 11 koren hebben vanavond op de Amstel in Amsterdam voor een uniek concert gezorgd. Ruim 600 koorleden stonden op platte schuiten. Ze voerden een muziekstuk uit van de Amerikaan Henry Brandt. Hij had het speciaal voor de uitmarkt gecomponeerd. De manifestatie wordt dit weekend in de hoofdstad gehouden. Omdat de schuiten ver uit elkaar lagen, moesten de koren met rode lantaarns contact met elkaar houden. Op die manier liep het concert gesmeerd. De uitslagen van vanavond in het betaalde voetbal. De Eredivisie: Fortuna Sparta 3-2, PEC Zwolle Groningen 2-1, VVV Twente 1-1. En dan de Eerste Divisie: Heerenveen NAC 2-0, Telstar Wageningen 1-3, SVV Graafschap 1-1, Willem II DS 79 0-4, Eindhoven RBC 1-3 en Cambuur MVV 2-1. En dan het overzicht van het nieuws. Onder leiding van Ronnie Brunswijk, de vroegere lijfwacht van de Surinaamse leider Boutersen, is voor de 4e keer een overval gepleegd. Ook dit keer weer in de binnenlanden van Oost-Suriname, bij Stoelmans Eiland in de Marowijnenrivier. In een politiepost werden onder meer wapens en levensmiddelen buitgemaakt. De 3 aanwezige agenten bleven ongedeerd. Politieposten en openbare gebouwen in Suriname worden nu extra bewaakt. In de Oranjekazerne in Schaarsbergen is herdacht dat 40 jaar geleden de eerste 7 december divisie naar het toenmalige Nederlands-Indië werd gestuurd. Er waren zo'n 3000 reunisten aanwezig en ook prins Bernhard en minister Van Ekelen van Defensie. In Schaarsbergen werden ook de 570 doden herdacht van de 7 december divisie die in de jaren na de wereldoorlog in Indonesië zijn gevallen.